Daar binnen we weer. Welkom bij de podcast Wrakselien met het Wurd en met de Verraad. Dit is nou de fiifde sesje van de eerste serie over de Earste Psalm. Oude keer hebben we schon naar vergelijkings. En we zeggen dat in het tweede en in de vierde vers van deze psalm dat daar vergelijkings gebruikt worden om verder te praten over de kweaminsken en de woorden. Nou, de goede mensen die ook rechtvaardig neemt worden, die hadden tijd genoeg aan om Gods woord te lezen, daarover na te denken de hele tijd en daar ook uit te leven. Maar zo is het net met de oren. Die ziet je God net, die heeft geen nacht om zijn woord te lezen of daarna te luisteren en zeker ook net naar te leven. En die binnen als het schaf dat verwaait in de wind of verbrand wordt met de tijd van de rispingen. En toen hebben we het gaan over meditatie, over het memorien, over het woord van God, om daarover na te denken. Wat betekent dat en wat is dat? En toen hebben we zien dat er twee soorten meditatie binnen. Je kan mediteren op het woord van de Heer, om die daarin te verdiepen en dat uit te pluizen en te leren begrijpen, met studie en met neitinkt en bij bidden daarvoor, om toch zo de Heer zijn leer te kennen en met hem te kuieren in het leven van elke dag. Maar aan de andere kant, er is de meditatie die komt van het eerste en van andere godsdiensten, en die wil juist dat we ons leegmaken en net denken over de zaken van deze wereld en net denken over het woord van God, maar u zelfs leegmaken en alles buitensluiten om zo open te staan voor de kweegeesten en wat die u influisteren willen of vele litten willen. En nu zullen we het hebben over de spotters. Nou binnen er altijd een spotters west die niet met God of met zijn woord te maken hebben wonen. En die zorgen we vanzelfs meestal tijd bij de mensen die God net kennen. En hem net zieken, hem net kennen willen. Want dat is vanzelfs geen vreemde zaak. Als die mensen misleid binnen door de duivel, dan zullen ze God uit haar zelfs net zieken. Maar er binnen hier today ik een heel soort mensen die leiders binnen in de tsjerke, professors, dominees of schoolmasters, en die ook beginnen te spotten met het woord van God. En dat is net nice onder de zinnen, want de Bibel laat u zien dat dit soort mensen er ook altijd een west had. Ik wil nu een paar voorbeelden aan van wat ik zelfs meemaken heb van mensen die ik denk spotten met het woord van de apostelen van uw Heer Jezus Christus. In eerste plek wie er een professor en hij wie een professor in de hermeneutiek. Dat wil zeggen hoe we de Bibel uitlezen moeten en daaruit leven moeten. En die zegt de Bibel als een boek schreeuwen door mensen. Mensen die leven een lange tijd lang. In die tijd in het Romeinse Rijk en onder de Joden tochten de mensen oors over mensen, over slaven, over vrouwen, over ben, dan wie hier today doen. Dat is net goed vanzelfs. Vanuit het denken van uw cultuur, van de moderne mensen, en dit gaat niet over de christenen, maar in de godloze cultuur hebben we bepaalde ideeën hoe het vroeger in oude tijden net goed was en hoe het eens wel moest. En dat we dan zeggen dat in de Bibel en wat de apostelen schreeuwen, dat dingen binnen die daar geen ingaan, dan hebben wij een keus te maken. Dan moeten wij kiezen of we meegaan met het woord van God of dat we dit verwerpen omdat het net past in ons moderne tijd. De professor nam ons mee naar Petrus. De eerste brief van Petrus, het tweede hoofdstuk, en ik lees daar wat 1:6. Tjene vrouwen, zei Petrus dit. Jem sier moet net bestaan in uiterlijke dingen, in het opmeten van het hier, het omhangen van goudwoord of het ondwaan van mooie kleren. Maar jem sier moet bestaan in een weer innerlijk, in het onvergankelijk sieraad van een stille en evenredige geest.
dat is in Gods eigen kostbaar. Zo sierden ek eertijds de heilige vrouwje haar, die op God hopen en voor haar malje oer haar plak wisten. Lik als Sarah, om Abraham sissenjoeg, neit ze hem mijn master neamde. Jimme binnen haar dochters, als jimme het goede dogge en jimme van niet bang meidje litte. En de professor zei, dit is schandelijk. Het is verschrikkelijk dat Petrus zei, Sarah wie een geweldige vrouw, want die woe haar man tjenje in alles en hem navolgen en onder hem staan. En dat ja, haar man Abraham master neamde, als wees een slaaf onder hem. Dat is Dochs verschrikkelijk. Hoe kan Petrus dat zo oorschreeuwen? Dat is niet geen dwaan in deze tijd en deze cultuur. Waar wil er nog naar Gods woord jaren als dat soort dingen erin staan? En dan zullen we dat, naar verre van tijd, dat ik de Bibelvertalingen aanpast binnen aan dit moderne denken. En dan zullen we dat dit soort malje in de tsjerke, dat die eens meer leren willen en meer begrip en meer ontzag hebben voor wat de vrouw zegt today, als wat God zegt in zijn woord en terug zijn apostels. En dan is het opvallend dat we zeggen dat de tsjerken die daarin meegaan, die het woord van de Heer aanpassen willen bij de moderne tijd en haar gevoelens over de positie van de vrouw en die het allereerste belangrijk vinden dat de vrouw eerd wordt en dat haar ontzag aan wordt en dat ze per se net onder de man staan met een onder zijn gezag. En dat dan dus dat belangrijker is, dat dat wichtiger is dan wat de Heer zegt en wat zijn apostels leren. Die tsjerken, die zullen meer en meer de goddelijke leer afbreken en daarmee de tsjerke van de Heere God kapot maken. Een tweede voorbeeld. Hierin verleden praatte ik met een christelijke schoolmeester. En die zei je me, hast het neizig lezen juster? Ik weet niet meer of het van de televisie wie of in de kranten wie. Maar hij zei, zocht daar. De geleerden van today hebben uitgevonden dat het drinken van wijn verkeerd is. Is net goed voor ons lichaam. Want daar kunnen we wel eens kanker van krijgen. En dat is een tegen goede kans. Dat betekent dat wat Paulus zei Timotheus, denk om die magen. Drink net altijd en alleen nog maar water, maar heb nou en dan ook een windje. Of vaak een berenburgje. Nee, dat kan toch niet, Paulus, want dat is verkeerd. Want dat is net goed voor Timotheus. Zo, nou weten we dat we kunnen net altijd in Paulus betrouwen in wat hij zegt en wat hij ons leren wil. Maar goed, Paulus kon dat net weten, die leven in die tijd. En toen wisten de meesten dat nog net. Maar nu weten we dat. En nu weten we dat we net naar Paulus luisteren moeten. Nou denk je vaak van, ach, wat doet dat er nou toe? Maar dit wordt gebruikt voor de volgende redenatie. En dat heb ik gezegd. Alweer net in hetzelfde gesprek. In de tijd van Paulus en Jezus wien de homofiele mannen, die wien verschrikkelijk. Dat wienen geen aardige mannen, maar die wienen vernietig. Als we de Bibel lezen en daarin nagaan willen hoe de mensen leven moesten naar het woord van God, dan zullen we in de hele Bibel dat God een aangries had aan malje die met malje sliepen, zodat een man met een vrouw leidt. Maar in jouw tijd dan wordt er zijn. Dat komt omdat in die tijd de malje die homofielen winnen, die winnen vaak minder kerels. En dat winnen kerels die leven als de wilde beesten. En vanzelfs kon dat net. Zoek maar naar het verhaal van Sodom en Gomorra. Maar today binnen homofiele mannen, die zijn vaak grijze mensen, fatsoenlijke mensen. Mensen die echt wel naar de tsjerke gaan en die haar partner echt lief hebben. En daar trouw aan blijven willen. Nou, dat is echte liefde. En wat kan God daarop zien hebben? En dan wordt er dus echt zijn van, ja, zo Paulus weer op zien,
Maar Paulus wist alleen nog maar van dat soort minsken, die net goed en aardig en lief en fatsoenlijk winnen. En vanzelfs kon dat net. Maar nu is het een andere tijd. En nu, als Paulus bij ons komen zou, dan zou het met ons eens wezen. Dat homofielen ook zeker wel goede christenen wezen kennen, die we respecteren moeten in de tsjerke. En daarmee wordt dus afbrutsen wat Jezus zei, wat God zei en wat de apostelen zeggen. En zo zullen we hoe de Satan de waarheid afbreekt in het bedenken van de minsken, zelfs in de tsjerke. En daarmee beziekt de tsjerke van Jezus Christus aan te breken. Wat waard er schijnwürdig nog vooruit te komen wat Gods woord eens zei en dat we daaruit leven moeten. Wat er nog in te gaan zijn de professors en de dominees en de leiders die zeggen dat ze echt weer christenen binnen. Dat kan toch niet in deze tijd. Maar ze kennen het niet. Want God houdt nog altijd van zijn tsjerke en hij zal en wil haar bewaren aan de tijd dat Jezus weer omkomt op de wolken. En Jezus zal zijn, maar als ik weer omkom, zal ik dan nog echte leeuwen vinden? En hier kom ik bij het tweede voorbeeld. En dat gaat over een boek dat we lenen kunnen van een vriend die woont in Friesland. En het boek heet Ambtsdrager, mannelijk als vrouwelijk. Dit boek gaat over de positie van de vrouw in het christelijk gezin en in de tsjerke. En nu begint Piet in dit boek al eerst met te zeggen van bij de schepping wie man en vrouw gelijk. Niet alleen een gelijke waarde, maar die wie geen gezag. Nu is Dochs also dat er in de Bibel staat dat de Heere God zijn Adam zijn hier, werd er hem aanhouden moest. En hokker ben hij net van eten mocht. Dat moest hij teruggaan aan de vrouw. Maar de slangen ging naar de vrouw toe. Maar de vrouw wou net luisteren en leeuwen wat haar verteld werd. Maar ze luisterde naar de slangen. En ze die wat kweer weer in de ogen van de Heere. Adam, Eva's man, die hier de verantwoordelijkheid en het gezag om dit terug te gaan en hieraan vast te houden. Maar hij deed het niet. Hij was de verantwoordelijke. Maar Eva moest daarnaar luisteren en haar daaraan houden wat Adam haar van God te vertellen heeft. Doorland zei dan dat de scheppingswonder van man en vrouw dat niet doogt. Dat staat net in de Bibel. En dat zo is, dan kunnen de apostels haar en daar echt net op beroepen. En als Paulus, als Petrus zei, want in het begin wie het zei, dan kunnen we daar net naar luisteren, want dan has het mis. Want haar redenatie klopt net met hoe we de Bibel lezen en begrijpen. Doorland had het ook over Efeze. En wat Paulus te zeggen had over de vrouw en de man in het christelijk huisgezin. We beginnen naar Efeze 4, vers 22 en 24. In de nieuwe Friese Bibel lezen we dit. Jemme vrouwje, liet jemme sissen van jemme maalje, liek als van de Heer. Want de man is het hart van de vrouw, liek als Christus het hart is van de tsjerke. Hij is echt de redder van de tsjerke, zijn lichaam. Liek als nou de tsjerke haar sisselid van Christus, zo moet echt de vrouwje in alles haar sisselid van haar maalje. Nu is het goed om eens te zien wat Triete hier daarvoor Wumkes kreeg in de vertaling van zijn tijd. Efeziërs hoofdstuk 4, 22. Jemme vrouwje, wees jemme eigen maalje onderdanig. Onderdanig, liek als de Heere. Want de man is het hart van de vrouw, liek als echt Christus het hart is van de gemeente. Hij zelfs de behouder van het lichaam. Maar liek als de gemeente Christus onderdanig is, zo moet echt de vrouwje in alles haar maalje onderdanig wezen. En het wordt in de Griekse taal hypostasis, dat betekent onder. Hypo is onder, haar een stelle onder.
onder het gezag. De tsjerke tjenet de Heere Jezus en wil ek, liekes Paulus, zijn tjener wezen, als slaaf van Christus. Net omdat Christus een gemeene slavendruwer is, nee, maar omdat ze de liefde van Christus Jezus jongen hadden, die kwam van de hemel om voor u te blijden en martelen te worden en te sterven aan het verschrikkelijke kruis. En daarom zei Paulus en ik oortjenners die bij hem wienen, wie binnen slaven van de Heer Jezus Christus. Vrijwillig tjen hem oor, omdat wie zoeken wat zijn liefde voor u dien had. En dan zei Paulus, de mannen die moeten de vrouw lief hebben, zodat Jezus de tsjerke lief had. En dat de vrouw dan zocht hoe haar man haar lief had als Jezus Christus en alles voor haar opofferen wil, dan wil de vrouw ik vrijwillig haar stellen onder haar man. Dat is het betekenen van God, dat is het betekenen van Jezus Christus en van zijn apostels. Maar vanzelfs vindt Dorland dat verkeerd. En de meeste mensen hier today zat het lieket, want de Bibelvertaling moet aanpast worden. Want het moet al jaar safter maken worden, zodat het te accepteren is voor de godleze woord van you today. In het kwart wil ik nog zien naar 3 Bibelteksten die waarschuwen voor dit soort dingen, omdat die jeder ekkel badden. En de eerste is van de prediker, en ik wil zien naar de Wumkesbibel, want wat het vroeger vaak zijn, ik in uw tsjerke, en ik denk dat dit hier ook van toepassing is. En we beginnen naar de prediker of preker, Earste Psalm, het laatste vers. Alleen zocht, dit heb ik voen, zei de prediker. God had de mensen recht maken, maar ja, hebben folle útfynsels socht. Maar ja, hebben folle útfynsels socht. We hebben voorbeelden nu van dat soort útfynsels voor mensen die net haar aan Gods woord houden willen. En de tweede is van de Romeinenbrief, waar Paulus schreeuwt in het 12e hoofdstuk, het tweede vers. Wordt deze vrouw net likvormig, maar wordt verloren door de vernijing van je moed, door Heilige Geest, dat je heeft je mij wat Gods goed, gevolg en volslijn wollen is. En tenslotte van 2 Petrus, het tweede hoofdstuk, 16 en 18. En neem de langmoedigheid van uw Heere voor behoud, zodat ik Paulus, uw beminde broer, nevens de wijsheid die hem jong is, je schreeuwen had. Liek als in alle brieven, als het over die dingen spreekt, dat sommige dingen instenen zwier te begrijpen, die te onkundigen en onversten verdraaien, liek als ik de orenschriften, ta haar eigen verdier. En ik denk dat we nou wel een paar voorbeelden zien hebben hoe mensen hier today de schriften verdraaien willen, ta haar eigen bedier. Laat u daarvoor bewaren en hoort je en laat u jaren en daarover neitinken en bidden. Want als we in de tsjerke binnen, of u deljan onder mensen die u dit soort dingen leren, dan moeten we daar sterk staan en ons voortgaan om te zoeken de tsjerke en de minsken die haar echt houden wil aan het woord van uw God. Amen.